Maar ik heb wel eens gehad dat ik alleen terug moet komen. En als het dan laat is, dan voel ik me niet prettig. Vooral in de avond of zo op het station als je dan toch alleen gaat of na het uitgaan. Meest opvallend vind ik echt het grote aantal jonge vrouwen wat zich echt onveilig voelt. En ook dat het onveilig voelen in stationsomgevings en in het OV een reden is voor mensen om niet met het openbaar vervoer te reizen. Om een einde te maken aan het onveilige gevoel wil de provincie volgend jaar meer BOA's, personeel en een noodnummer introduceren. Opvallend is het verschil in veiligheidsgevoel tussen mannen en vrouwen. Mannen willen graag poortjes en extra controleurs en vrouwen willen graag iemand in de nabijheid, aanspreekbare mensen, meer verlichting, meer schonere omgevingen. Dat leidt tot meer veiligheidsgevoel bij vrouwen dan dat bij mannen doet. Statenlid Aleida Berghorst, die de voorzet gaf voor het onderzoek door de provincie, is zelf ervaringsdeskundige. Als vrouw in het OV ben ik bijvoorbeeld een keer betast in de trein. Het is een volle trein, je moet staan. Ja, als iemand dan zijn kant schoon ziet, dan ziet hij zijn kant schoon. Daar doe je niet zoveel aan. En daardoor denk ik dat heel veel vrouwen echt met een andere blik naar reizen met het OV kijken dan mannen. En ik denk dat dat niet alleen in het OV geldt overigens, maar in de gehele publieke ruimte. Als je in het Julianapark bent, dan zijn daar heel veel mensen die daar 's avonds hangen. Als ik daar dan 's avonds alleen met de hond moet lopen, is dat ook niet altijd. Dan loop ik daar vaker omheen in plaats van dat ik daar doorheen loop. De verbetering van het veiligheidsgevoel beperkt zich niet alleen tot het openbaar vervoer. Als we dus nieuwe plekken gaan realiseren, dan moet je je dus realiseren dat wat mannen bedenken dat veiligheidsgevoel zou opwerpen, dat dat niet per definitie is wat vrouwen ook als veiligheidsgevoel ervaren. En dus het betrekken van alle verschillende doelgroepen bij het intekenen van nieuwe plannen, dat is enorm belangrijk.